heel veel succes Dankjewel. met het beklimmen van Alpe d'Huez. Ja, dat we gaan ons best doen. Ik hoop dat ze heel veel geld ophaalt. Dat is ook gelukt en voor een vandaag huur. zijn we nu helemaal uitverkocht. Het zijn Ja. de laatste items, dus ik weet niet of we nog eens blik kunnen maken. Bart, om dich ook bedankt, jongen. Thomas. Ik volg dich natuurlijk elke dag, jongen, op alleen, hè. Op bezichtheid. Ja, ik ben. Du rijdt altijd door alle dorpen. Ja. Dat smiddags om 1:30 zit ik altijd op, dan ga je te leren. En nou zien we gewoon bij dicht toes geweest. Ja. Ja, nee, gewoon niet. Dus dat is. Ja. Wat een coole plek om te wonen. Ja, Ja, dat is Ja, geweldig. ja, ja. Ja, dat is ook. Goed bezig, Harriet. Ja, dankjewel. Samen doen we dat. Ik moet hè? het trouwens Ik nog doe even dat heel vertellen, Bas. Harriet is een tijdje geleden, is al een heel lang geleden, dat er een man dood is gegaan. Ja. Harriet woont nu hier alleen met ons. lang. 2 jaar. Ja. En het is eigenlijk, als ik mag zeggen, prima. Ja. En dan dus al heel erg tekort, want Harriet Ja. doet het fantastisch. Ja. Nou. Nu in zijn eentje, Ja. na die jaren met Han. Ja, met ja, Niens. ja. Toen met het samen dit Thomas Hoes gestart is. 10 jaar geleden pas een 10 Ja. jaar feestje 11 gevierd met de ouders en de bewoners. En dat moet zeker Ja. niet onvermeld blijven. En voor Han is ook een van de redenen waarom we de Alpe d'Huez opgaan. En Oh. dan gaan we Ja. ook een prentje in het kapelletje zetten. Hè? Ja, zeker. Ja, dat gaan we In zeker US. doen. Ja. Hè? Ja. Ja, zeker. Zonder rum hadden we dat zo ook En niet Bas, wanneer knipt dat Nee. erop? Hè? En zonder rum. Laat ik nog weten. Is goed. Maar wie bijzonder is dit, Harriet? Als er iets heel verschrikkelijks gebeurt en de heeft zo'n groot Ja, gezin eigenlijk. ja, zeker. En het is een gezin. Er is heel veel steun aan gehad. Vrijwilligers, elders, zeker de bewoners. Anders had ik het zo, denk ik, niet zo doorstaan. Nee, dat denk ik niet. Nee. Het is gewoon de samenhorigheid, het doorzetten dan, hè. Dat is het voor. Ja, en de liefde die ze van Heurkries, Ja, die is zeker. echt onvoorwaardelijk. Die hè? is onvoorwaardelijk en heel puur. Ja. En wij als gewone mensen, als ik het zo mag zeggen, kunnen er nog heel veel van leren. Van deze mensen. Ja, hè? Ja. Die vergeten dich niet, hoor. Die vergeten haar niet, die vergeten dich niet. Nee. Ze zien puur. Ja. Ze zien zichzelf. Je moet ook een sterk libido hebben, hoor. Want dan krijg je het wel van alles om die oren, hè, natuurlijk. Ja, Zwaar niet lachen. Dan moest er wel mee kunnen lachen. ja. Met Thomas Twier, die eigenlijk nummer 1 is. Ja. Ja? Oh ja. Ja, zeker. Nee, dat is dus het leuke eraan. Het pure wat ze hebben. Hè, Thomas, die kent ze ook wel, ook wel ik denk dat ze zich ook wel onderweg Suus kunnen presenteren. Nee, dat denk ik niet. Nee? Nee. Nee? Ik denk dat een Harry. Harry, ja. Ja. Harry is de beste. Ja. Ja. Harry met de Italiaanse roots. Ja. Ja. Wat staat er op die armbandje, Harry? Ja, Vasteloven in Limburg. Ja. Eentje van Zwaantjeshof gekregen en eentje van een cliënt gekregen van Zwaantjeshof. Van Zwaantjeshof. Het is de kleur van Zwaantjeshof en dat is de kleur van Vasteloven. Dat is mijn nieuwe horloge. Dat is wel een, Dat is mijn nieuwe horloge. dat is wel een vet klokje wat ze is Ja, gekregen. gekregen van pap. Van mijn vader jarig. is jarig vandaag. Pap is jarig vandaag. Die is 64 geworden. Proficiat jong, Ik ook. Ik ben ook morgen jarig. 27. alsjeblieft. Ja. Ja. Dus daar heeft ze al dat horloge voor gekregen. Heb ik voor die daarvoor een verjaardag. horloge gekregen? Nee, heb ik een Uurset gekregen van Zettert op bij ons in de Stijweg. Bij ons in de Vuurstad in Zettert. Oké. Ja. En ik waar mijn andere horloge wordt kapot gegaan. Helemaal kapot gegaan. Ja, dan kwam ze overal te laat Ik natuurlijk. kwam overal te laat voor. En dan heb ik, Heb ik in de tranen had geschoten, had ik ook in de tranen. en ik heb ook een nieuw horloge en Uset en bij Uset toen ik een postpakketpunt kwam. Ik snap het. Ja. Ik pak, Ja, Vanuit. daar komt het aan. Hé, maar kijk, even persoonlijke interesse, hè. Die gaat ze over Zwaantjeshof, hè. Over Zwaantjeshof, Ja, dan hè. ben ik natuurlijk geïnteresseerd, hè. Wat Best is wel ben- Zwaantjeshof? Het is een zorgboerderie met paard en kippen en kippen en kaninen en een schildpad. En we hebben ook 2 eigenaren, Loes en Wilfred. En toch weer collega's, mijn collega-begeleidsters. Osoya, Nicole
En wie heb je nog? Nicole. En, Wie had de schildpad? Stoffel. Stoffel, natuurlijk. Ja, een beetje schildpad uit Stoffel, ja. En duistig de dieren ook een beetje verzorgen? Een beetje verzorgen, ja. Ja? Verzorgen. En met lui koffie geven. Lui koffie geven. Oh, dus daar is ook nog horeca-ervaring. Er is ook nog ober. Ik ben nog ober, ja. Ik ben nog ober bij de Bierswaantjeshof. Oké. En lui eten geven. Hij zit een PSV-fan. Ja. Ja. Worden jullie nou kampioen of niet? Nee, Niet? ik ben bang van niet. Ik ben bang van niet. Volgend jaar? Ja. Oké. Dus wie wordt er dan wel kampioen? Ajax? Ja. Het is moeilijk om te zeggen, denk ik, voor jou als PSV-fan. Heel moeilijk. Maar ja, jullie waren vorig jaar kampioen, hè? Oké. Volgend jaar nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja, een boek van Johan Cruijff. De Ajax-lamp. De Ajax-lamp. De Wereldbol. Ik heb de encyclopedie. Je hebt de encyclopedie gekocht. Ga je die helemaal lezen? Ja. Thomas, ja? Ja. Dus jij weet straks meer dan veel andere mensen als je Ja. die hele encyclopedie doorgeworsteld hebt. Ja. Dit is wel een, Harriet, dat vind ik wel een beetje een spreuk die Ja, hè? Ja. goed bij je Thomashuis past. Hè? Do more of what makes you happy. Jazeker. Ja. Is inderdaad een moeite. Dat heb ik vanmorgen ook al gezegd, ja. Zeker. Hey, nog even, waarom ben je hiermee begonnen? Ik heb ook in de Thomashuis Venlo gewerkt. En dat vond ik eigenlijk heel leuk. En toen hadden we zoiets, Han en ik, zoiets van, dat kunnen we zelf ook. Net met iets andere ideeën erin. En zo zien we dat begonnen, 10 jaar geleden. Ja, waarom? We zijn uit Venlo gekomen. We hebben altijd in Venlo gewoond. Huur ze niks van? Nee? Nu wel, hè? Ja, dat zeggen ze allemaal. Hé. En ja, we hadden zoiets, dat kunnen we zelf ook. En dat is het ook. Ja. Precies zoals het dan zelf wil. Hè. Je kunt die eigen medewerkers uitzoeken, precies die het hart op de goede plek hebben. Ja. En die bewoners. En die medewerkers die stonden hier nou ook? Eentje is er nou, die zit daar heel gauw weggedouwd. Hoor. Nee, een andere bewoner. Oké. Dat Jente. Jante. Hallo Jente! Ja. En dat zien allemaal, we hebben jong en oud hebben we ze. Ja, wie al is de oudste? Lia is 65. Bewoner of werk? Nee, werknemster. 65 is die geworden. Of 66, ik weet het nog niet meer. Die werken ook al 10 jaar hier. Dus dit is de oudste. En de jongste Shani is net ietsje ouder. Shani, En Shani is ja. net ietsje ouder. Maar Shani is onze vrijwilligster. Wie is dat? Allee, Ja, daar mag best even voor geklapt Oh, worden. ja. zeker. Dankjewel. Zeker. En die kunnen we 10 jaar lang, elke woensdag braaf en elke zondag ondersteunen. Maar dat is weer zaterdag. Ja, maar vandaag is het extra. Dat doet ze nog extra ook nog. Niet zo bij de hand. Ja. Hoe ver Ik zijn ben we wel trouwens? wakker. Ja, dat mag ook inderdaad wel eens benukt worden. Ja. Ja, dat doet ze nog. En zo, Shani heeft ook het een en ander Ja. meegemaakt. Ik heb 4,5 jaar En dan geleden hebben ze de steun aan elkaar. En we zijn heel goede vriendinnen geworden Ja. in al die jaren. Ja. hè? Ja, wie Dik moe en je dun. staat. Ja, dat doe je En die allemaal. jongens en meisjes wat hier wonen, die, ja. Ik kan niet zongeren. Hè? Eigenlijk kan ik niet meer zongeren. Dus dit is ook een groot gezin. Ik heb zelf geen kinderen, maar ik heb wel een heel groot gezin. En wat is er nou mooier als mensen om de Heer is die dich veel kunnen geven, waar ze altijd bij terecht kent, Ja. die dich onvoorwaardelijke liefde geven, hè? Daar hadden we Ja. net na de leuven. We lachen en we janken. En, Ja. Nou, ze zullen nooit haar vergeten. Echt gewoon geweldig is het hier. Dat Hey, is zeker en, fijn ook. wie wordt die naam ook alweer? Gert. Gert. Nou gijst ik dan in juni fietsen. Gaat er nog een supportersclubje mee? Mijn grootste supporter en steun is mijn vrouw. Die gaat met en de rest gaat allemaal in gedachten met. Dus Oké. we gaan nog aan zijn werk.
in ieder geval mogen een deel van het programma met te krijgen, zeg maar. En misschien nog eens een keer heel voorzichtig de eerste paar bochten van de berg te pakken om te kijken wat we te wachten is op donderdag 5 juni. Hoeveel bochten worden er toch al? 21 haarspelbochten, 14 kilometer omhoog. Ja. En we de rest gewoon wat afwachten. En ze zeggen altijd, het gaat nooit om de bestemming, maar het gaat om de weg. Is het record nog altijd van Pantani? Volgens mij wel, ja. Ja? Het snelste bovenlaars? Volgens mij gaat hij de eerste en de derde tijd. En de rest die hebben gesnoept op de honingpot en die hebben ook snelle tien neergezet. Ja. En ik geloof niet dat er dopingcontrole is, dus ik moet eens kijken welke snoepje zich metneemt. Maar Alpe d'Huez is wie dukker dat ze naar boven reis? Ja, dan moet 6 keer gaan. Dat is niet helemaal mijn doel, dat is ook niet realistisch. Maar al is maar 1 keer omhoog, dan is met een intentie omhoog. En dat is hoe al die mensen het voldoen, zeg maar. Ja. En het geld wordt opgehaald in het hele traject van een half jaar lang door veel mensen via dit soort evenementen of nummer op. Dat gaat allemaal naar het KWF. Dus dat is wel heel mooi. Hoeveel is er opgehaald? Ik zit bijna aan de €2.500. Kijk. Dat was het streefbedrag, dus dat gaat ook lukken.